Tekel Zielstra van de tafel zitten. Goedemorgen. Uit de griep. Goeiedag, leuk. Goeiedag. We beginnen maar een mooi stukje rock and roll. Ja, net. Dat vind ik wel leuk, ja. Dat vind ik wel leuk. Ja, mooi. Ja, mooi. Ik zei het niet. Maar dat zit je vanwege een heel oor reden. Dat is een stukje in het ergens Delzet. Volgens mij in het Boord en Wetter, denk ik. Ja. Dat je hem van opa, oud papier actie. Er zijn overal opa's, en allerlei dwarm had dat. En er best ook in van de mensen die daar de leiding in had, of vrijwilliger in bij is. Wij nemen zelfs coördinatoren, hè? Dat ben 8. Ja, maar dat is een heel oud begrip, hè? Ja, zeker. Dat is interessant. Dan ben je een coördinator in plaats van directeur, toch? Ja, zeker. Ja, zeker. nou goed. Je bent al je directeur van het spul. Maar, wat is er nou aan? Je ziet je mensen, want je maakt verlet van mensen. Nou, maar hoe zou dat vrijwilliger bestaat er op dat moment uit? Het klinkt dus al je wat dramatischer dan als het nou zo is. Oh, gelukkig. Want er binnen 134 vrijwilligers steende kleer. Zo. En die hoeven eigenlijk maar 1 keer per jaar met achter op een persauto terug het dorp heen. En nou rond het vorige jaar een beetje waarom. De meesten van, ben meesten boven de Santer en die zeiden van nou is het wel mooi weer zo langzamerhand. En toen kwam er even wat een dipje. Maar toen het Sapen de Haan, dat is dan de oppercoördinator, zou ik maar zeggen. Ja. Die had de verenigingen nog weer even benaderd. En dan kwam het dan weer heel vlot. Wat verjonging kwam er wel. Ja, meestal van 60 hier en ouder. Nee. Ik heb boven de 40 een beetje. Ah, ja, toch wel. Nee, van de voetbalclub en van... want wij hebben in Hudde-Griep een rijk verenigingsleven. Hè? In de jaren 50, 60 is dat dorp explodeerd. En het van heel iets plek hier dat een forense plek worden. Ja. En daar hier altijd wel een beetje het imago van, het is net echt een dorp. Weet je wel? De mensen leven een beetje bij elkaar los. Wij zijn zelf in Johan Santer bij te komen. En toen rieden ze al met trekkers en wat papier terug het dorp heen. Al je jongelui ben je maar achter op een karren. Dat vind prachtig, dat vind een feest. 1 keer in de maand. Maar goed, er kwamen alweer wat meer regels hier, dus je ben mocht nog op niet meer op die karren, want dat is veel te gevaarlijk. En een jaar of 20 geleden ben toen de persauto's van Ommerheen komen. En daarvoor ging al het papier, het geld meestal naar de Wissel. Hij zit ook in het cultureel centrum. Maar toen is ik de stichting Steunfonds Activiteiten Hudde-Griep oprichten. En die beheerden dan dat geld. En dan kwam er een verdeelcommissie. En aan het eind van het jaar bepaalden die met 2 van de coördinatoren. Die verdeelden dan het geld wat daar opgebracht werd. Dus dat roen altijd voortreffelijk. Ja. Hoeveel geld hebben we dan nog per keer? Wat kan je dan uit? Dat, als je nou gemiddeld een beetje nemen, wordt er elke keer €20.000 verdeeld onder de verenigingen. Zo. En die mag je dan wat zelf, die kan zelf varen in 3 januari van het oor hier bij een voorstelling wat ze graag hebben willen. Nou, en dan het Lietse comité die bepaalt dan wie waar wat krijgt. Ja. En in de regel krijgt iedereen wel zo'n €250 van materiaal en andere dingen die ze broeken kennen. Ja. Maar €20.000, maar mij is hem zelf weer kosten? Nou, zuiver is net. Nee. Zuiver is net, we doen dat verder al die vrijwilliger. En, Sapen die heeft misschien wat telefoonkosten. Ik weet niet dat hij dat in rekening brengt. Nee. Maar hoe... Ik weet van Burger bijvoorbeeld, daar had nog heel erg een gedoe werd over dat papier, want die mochten net meer achter elkaar, want die ooit een keer in je afvallen en van vervolgens mocht er helemaal niet meer. En dan reden ze mij zo'n golfkarker erachteraan. Hoe zit dat bij hem? Hoe doe je dat? Nou, er komen, elke maand komen er 4 grote persauto's van Ommerheen. En daar staan 2 vrijwilligers achterop, met een oranje hesje. En dat mij wel? Dat mag wel, ja. Okay. Nou, die moet van tevoren wel even tekenen. Ja. Is wel? Waarvoor? Nou ja, voor de risico's. Dat, ja.
Dat ze vrijwillig erop staan. Dat ze net gedwongen op staan, zou ik zeggen. Dat het je werk is. Dat het je werk is. Nee, precies. Nee. Nee, Oké. maar dat is dus geweldig. Dus er zijn elke keer ben er 8 renners nodig. 2 reserves. En dan ben er dus 10 man elke keer met wandelen. En die beginnen om 9 uur, dan begint het spul te rijden. En iedereen in het dorp, die weet dat het al papier bij de dik maat. Vorig jaar is het besluit genomen in de afvalstoffenplan van de gemeente. Dat het al het papier inzamelen en toch op een orde manier trooit. Ja. Dat is voor al die mensen in het dorp toch wel een overwinning. Want de gemeente die hier eigenlijk als doel dat we al hier een grijze container kregen voor het oud papier. Ja, wat een verstaan. Of net? Wat een verstand. Nou ja, ik wil Ja, maar dat is zo'n €20.000 aan inkomsten schillen. Dan had je hem die vereniging helemaal niks aan kent. Nee, maar er soms ook wel wat een compensatie van betekent. Ja? Oké. En wie ik nog zei, als die papierprijs heel erg omleeg ging, daar weer dan een grens en dan joeg de gemeente dan nog wat subsidie bij. Zodat je dus altijd zo'n beetje rekening kon op die €20.000. Ja. Maar dan betaalt de hele gemeente mij. Ja, dan betaalt de hele gemeente. Ja, maar dan doen we het zelf. Ja, nee, maar goed, er komt dus de papierprijs is heel leeg als kost. Ja, maar goed, los van die prijzen had natuurlijk een hele horenbudgetting, toch? Ja. Dat je hem door de vereniging binnen bij belusten. Ja. De vrijwilligers uit die vereniging, die vielen zich verantwoordelijk daarvoor. Ja, Die door mij. Ja, Dus dat is... af en toe meerschapsgevoel ha. Nou, dat is ja, de sociale binding. En het weer dan in het Warpers Griepen leek dat wat moeilijk, maar dat is echt dat is fantastisch. Ja. En dan zeg je, ja, iedereen die hier achter op zijn auto staan, wat is dat voor sociale binding? Maar goed, na oren dan zit je in het masculin in het dorpshuis nog even nooit te praten. En dan zware Thomas altijd even voor een stukje oranje koek of wat lekkers erbij. Ja. En nou ja, dan kom je later in het dorp, kom je weer in het zeggen, hey, zie je, nou, hoi, hoe is het? En praat je even. Dus het heeft wel degelijk dat sociale binding. Ja. Ja. Hoef je maar 1 keer per jaar, hoef je daar allemaal te doen. Ben ik meestal niet vaker wollen? Of net? Nou, de meesten ben altijd 3. Dat is ook wel aardig. Vorig jaar weer voor het eerst een vrouw bij en nu zijn er al 3 dames die een aanmelden hebben. Ja, oké. Nou. Want wat moet ze daar voor doen? Wat voor capaciteit moet ze gaan dit doen? Je moet het rode knibbels kennen en doos papier op tillen kennen en dat in die auto gooien. Ja. Dat is het. Nou, dat kan een heel soort mensen gewoon. Ja, dus ik vind het ook goed om een beetje actief te blijven. Ja, je hoeft net meer naar de sportschool. Nee, Hey? ja, de één keer hier. Ja, oh ja. Hey, maar je ziet je nog wel mensen, dus stel je voor dat er mensen zich aanmelden. Hoe gaat dat? Ik neem aan dat mensen, ik ben een hurricaneper, ik denk, dat lijkt me wel aardig. Ja, nou, die kunnen gewoon even bellen. Je zit in touchgeboord en daar zit vol adres en je kan even maar Sapen de Haan bellen. Het is nou zelfs als Sapen je opbelt en die zit dan op zijn schermpje, hey, Sapen de Haan, die beginnen direct al, ik is nu wel, ja. Oh, ja. Ja. Dus dan hoeven ze de namen net eerst te zeggen. Nee. Mooi. Nou, nog vele jaren toe bijna zitten willen, want dit bestaat al heel lang en dat zult niet natuurlijk wat worden, denk ik. Ja, dat bestaat mensen al 50 jaar. Ja. En, wij kennen nou in ieder geval van de gemeente kennen we 4 weer vooruit, maar de vrijwilligers. En dat is in de Orendwarp, Mixa. En dat is een heel goed besluit geweest, Mooi zo. volgens mij. Nou, mooi. Tegen Zilte, tegen dankt van hoe die inzet. Ja, en die, graag en die, dingen. en die verhaal. Ik wil nog even zeggen dat Ja? de griepers die zijn heel actieve mensen. Dat zeg ik wel weer, want je zit... 12 griepers. Daar zit Annelies en Dirk van der Duim zitten hier weer achter de knap. Maar Ja. zei je het? Nou. Ik zei al met de roemtieten voor tegen Zilte, die had wel van meer te vertellen. Ja. Nou ja, goed. Ja, tegen dank en goede reis rond, de griep. Dankjewel, Luc. Oké. Hoi.